Beste YouTubers, ik ga jullie vandaag uitleggen hoe je heel hoog kan vliegen in creatief met TNT. Ja, tenzij dat je gewoon moet vliegen, maar om het leuk te houden gebruiken we TNT. Eerst maak ik hier een muur van 2. Ik ga stenen gebruiken. Maakt niet uit welk materiaal. Als je nu een andere materiaal wilt gebruiken dan steen, mij ook goed. Dan maak je hier een kruis. Hup. Dan leg je hier redstone helemaal rond. En voilà. Dan gebruik je TNT en je zet dat daar rond. En niet in het midden, want daar zit je water. Ik leg hier een tapijt, want als je anders in het water gaat staan, dan klopt je een boel. Dus zo. Ik zou het wel in creatief doen, waarschijnlijk heb ik het al eens gezegd. Als je in de vuil gaat, ga je dood. Maar als je, moet je minstens 2 blokjes hoog vliegen, niet zo hoog natuurlijk, maar dan ben je ook niet dood. Dus dan druk je op de knop, je reageert een beetje traag. Hup. En alles staat er nog zo. En dan doe je dat nog eens. Voor de hoofdcel. Nou, als je iets uit deze video geleerd hebt, vind ik het leuk. Dag.